Momenteel wordt er nog flink gesleuteld, maar zaterdag 22 juli wordt er flink gefeest tijdens Timeless Open Air in Landgraaf. De vorige editie was stijf uitverkocht en de organisatie verwacht het ook voor de komende editie. De zevende editie en we zijn eigenlijk 3 vrienden, Glenn Monen, Justin Monen en ik. We zijn eigenlijk al ons hele leven lang bevriend. Vanaf 5 jaar ben ik met Glenn bevriend. Justin is het broertje. En eigenlijk droomden we er altijd al vanaf dat we 18 zijn, van we willen evenementen gaan organiseren. We zijn begonnen met evenementenvervoer, om ervoor te zorgen dat we daardoor een buffer kunnen krijgen om evenementen te organiseren. En toen zijn we begonnen. Toen zijn we eerst begonnen met Subtiel. Zo heet het bedrijf ook, Subtiel Events. En 7 jaar geleden is Timeless ontstaan en dat is begonnen in een loods. Ergens, heel gezellig, alleen op uitnodiging. En daarna zijn we eigenlijk een beetje uit de hand gelopen tuinfeestje geworden. En het begint zoals je ziet steeds grotere, serieuze proporties aan te nemen. Super leuk om te doen. We zijn eigenlijk met een hele leuke club hier samen. Van vrienden, familie, kennissen die ons allemaal helpen en steunen. Dus ja, tof dat. Nou, de naam zegt het eigenlijk al. De naam is Timeless. Dat is tijdloze muziek. Dat is eigenlijk muziek van vroeger tot nu. Van disco, house tot aan classics. En we gaan echt van Paul Kalkbrenner tot Purple Disco Machine, Daft Punk tot Kate Ryan. Kan alle kanten op gaan. En vooral veel van vroeger zul je horen. Veel elementen van vroeger. En dat maakt ons denk ik uniek. En dat maakt ons ook vooral heel erg gezellig en herkenbaar bij de mensen. Zeker willen we nog groeien, maar we willen niet te groot worden, omdat wij van mening zijn dat we juist het ons kent ons en het familiaire en het vriendschappelijke juist willen behouden. En dat kunnen we alleen maar behouden als we ook intiem en klein blijven en vooral niet te groot en ja, gewoon lekker blijven zoals we zijn. De tickets gaan erg hard. Mensen die nu nog geen tickets hebben, kunnen hun geluk wagen aan de kassa. Ja, de tickets gaan wel echt ontzettend hard. Dus ja, als je wil komen, wees er snel bij. Ik verwacht dat we misschien nog wel een kaartje of 50 aan de deur zullen hebben, maar dat zal het ook zijn.